De producentenorganisatie Varkenshouderij staakt per direct de gesprekken met het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit. De maat is vol, zegt voorzitter Linda Jansen van de PRV. En ze zit hier naast mij. Welkom. Ja, dankjewel. Ja. U stapt uit het overleg vanwege de nieuwe stikstofregelgeving van het kabinet en de provincies. Waarom is dat? Ja, de aanleiding die de emmer heeft doen overlopen zijn de stikstofmaatregelen. Die emmer is niet voor niks in één keer gevuld. Dat is niet alleen maar stikstof. Dat is een jarenlange opeenstapeling van regels, gegoochel met cijfers, negatieve framing. En wat er nu gebeurt rondom stikstof heeft bij ons de emmer enorm over laten lopen. Ja, u zegt het is de druppel, maar waarom nu de druppel? Waarom dan ook niet eerder, als u eigenlijk al zegt van het speelt eigenlijk al jaren? Ja, wij zitten altijd constructief in overleggen en ook richting LNV. En we hebben bijvoorbeeld het afgelopen jaar heel hard gewerkt aan ons actieplan Vitalisering Varkenshouderij. En waarin wij onszelf enorm ambitieuze doelstellingen opleggen. En juist ook op maatschappelijke thema's. En waarom dan gisteren toch die druppel, hè? Want de timing, waarom was dat nou gisteren? Ook in de stikstofdiscussie hebben wij altijd constructief ingezeten. We zijn naar alle overleggen geweest die georganiseerd werden. We hebben continu schriftelijke inbrengen geleverd, daar waar mogelijk was. En toen overviel ons vrijdag de Kamerbrief. De inhoud van de Kamerbrief was echt de gevolg van die wat daar stond zijn gewoon groot voor de veehouderij. Maar goed, weer constructieve houding. We hebben vragen verzameld, want die brief riep gewoon heel veel vragen op. Er stonden maar weinig concrete zaken in. In het weekend hebben we vragen verzameld. We zijn dinsdagochtend met alle sectoren naar Den Haag afgereisd. Wij ook met onze lijst met vragen. Nou, toen ontmoeten wij daar LNV. Mensen die het zelf ook allemaal niet zo goed wisten. We kregen geen antwoorden op vragen. Sterker nog, het riep alleen maar meer vragen op. Toen hebben wij besloten om ons landelijk bestuur bij elkaar te halen. Die zijn dinsdagavond bij elkaar geweest. En unaniem, varkenshouders zijn het gewoon meer dan zat. De emmer was overgelopen. We hebben daar gezegd, wij staken gewoon nu al het overleg. Er wordt niet geluisterd naar ons. We worden niet gehoord. Er wordt over ons heen gewalst. Het voelt alsof we voor de gek gehouden worden. Ja. Heeft het ook te maken, of is het toeval, dat het ook net samenvalt met de warme sanering van de varkenshouderij? Ja, de timing gisteren was toeval. En kijk, de regeling warme sanering kwam naar buiten. En ik heb gisterenochtend op LNV onze brief overhandigd. En dat is toeval dat samenviel. Maar het is natuurlijk wel onderdeel van die emmer. Want die regeling warme sanering hebben we gewoon heel hard aan gewerkt afgelopen jaar. We werken al mee aan een vrijwillige krimp van onze sector. Dat doen wij in combinatie met ons verduurzamingsplan, ons vitaliseringsplan. En daar is gewoon met een raket doorheen geschoten op dit moment. Dus de verduurzamingsstap die onze sector zo hard nodig heeft, gewoon toekomst voor mijn varkenshouders, die is zwaar doorkruist. En daardoor zat die emmer al vol. Ja. Welke gevolgen heeft dit nu? Laat ik het anders zeggen. Sinds juni vorig jaar hebben jullie een samenwerkingsovereenkomst met LTO Nederland. Via LTO zitten jullie alsnog aan tafel in Den Haag. Kunnen we dat zo niet zien? Het is zo, wat wij gisteren gezegd hebben tegen het ministerie is, wij staken al het overleg. Dus niet alleen maar over stikstof, maar ook over klimaat, over welzijn, over gezondheid. We worden al een jaar lang bezig gehouden met allerlei thema's binnen onze coalitie. We hebben dat een plek gegeven in ons vitaliseringsplan. En we hebben gezegd, als dat vitaliseringsplan dus geen toekomst heeft door deze stikstofplannen, wat heeft het dan voor ons nog voor zin om te blijven praten? Dus wij hebben al het overleg gestaakt, dus niet alleen het stikstofoverleg. En de relatie tot onze samenwerkingsovereenkomst met LTO. LTO is trekker in de pasdossier. Wij hebben daar ook altijd ook constructief onze inbreng in geleverd. Maar er is al een moment eerder in het proces geweest waarop wij hebben gezegd, wij vinden dat de belangen van de varkenshouderij niet goed genoeg behartigd worden. Dus wij hebben binnen die pasdiscussie al gezegd, wij gaan onze eigen inbreng leveren. Dus dat maakt dat wij zelf als POV gesprekspartner zijn in de pas- en de stikstofdiscussie. En wij hebben nu de keuze gemaakt om daar niet meer te zitten. En LTO heeft de keuze gemaakt om een ultimatum te stellen. Ja, dezelfde dag naar buiten gekomen. Verwacht u dat er meer zullen volgen? Ja, ik verwacht heel veel steun. Kijk, wij kunnen als platte organisatie heel snel schakelen. Als ik een bestuursbesluit heb, dan kan ik met mandaat mijn stappen gaan zetten. Dus dat maakt dat wij snel kunnen handelen. Ik heb uiteraard mijn licht opgehouden bij andere sectoren, bij bestuurders, maar ook bij andere veehouders. En we krijgen gewoon heel veel steun. Dus ik verwacht dat wij de komende tijd gewoon veel steun gaan krijgen voor onze actie. Ja, dan wordt altijd gezegd, het is belangrijk om aan tafel te zitten.
nu staakt u het overleg. Is het niet ontzettend onverstandig om juist uit het overleg te stappen? Ik vind het helemaal niet onverstandig. Volgens mij was dit het enige goede wat wij kunnen doen voor onze varkenshouders. Die hele stikstofdiscussie is gewoon een grote puinhoop. Mensen rollenbollen over elkaar heen. Er is een politiek steekspel gaande. Ik vind dat het ministerie van LNV eerst maar orde op zaken moet gaan stellen. En als dat ons comfort genoeg biedt, dat we een toekomst zien voor onze varkenshouderij, dan kunnen we alsnog bezien om weer aan tafel te gaan. Ja. U ziet het daadwerkelijk dat het niet aan tafel zitten eigenlijk gelijk staat aan tafel zitten en niet gehoord worden. Ja, dan ga ik mijn tijd anders besteden. Ja. He, want dat is de keerzijde. Het maakt mijn leven ook een stuk overzichtelijker nu. We hebben onder enorme druk gewerkt op alle dossiers het afgelopen jaar. En het is heel overzichtelijk. We hebben nu een punt gezet. De maat is vol. En ik kan mij bezig gaan houden met ook andere zaken voor de varkenshouderij. Bijvoorbeeld sector PR. Super belangrijk. Daar ga ik mijn tijd nu wel even aan besteden. Ja. U wilt erkenning voor de sector, u wilt gehoord worden. Als ik dat zo hoor, dan moet er heel wat gaan veranderen voordat u überhaupt weer aan tafel gaat zitten. Ja, dat moet ook heel veel gebeuren. Wij moeten echt weer comfort krijgen. En dat heeft echt met ons verduurzamingsplan te maken. We hebben zelf enorme ambities gesteld. Ik wil gewoon tijd en ruimte voor mijn varkenshouders om invulling te geven aan dat actieplan. Verwacht u dat u binnenkort nog weer aan tafel gaat zitten? Ik heb geen idee. We gaan het zien. Het ministerie van LNV zal eerst moeten gaan leveren. Helder. Linde Jansen, dank u wel. Meer nieuws over het schorsen van de gesprekken door de POV met het ministerie en het ultimatum dat LTO het ministerie heeft gesteld. Dat leest u op onze website, nieuweoogst.nl. En wilt u op de hoogte blijven van het laatste nieuws, download dan onze app. Dat kan in de App Store van Apple en in de Google Play Store.